Perfect. Binnen. Welkom in de Carousel Boutique. Hier zijn alle kledingstukken chic, uniek en magnifiek. Savile Shores, de Pony of Poop. Goedemiddag, mevrouw Rarity. U kent mijn naam? Ja, natuurlijk, lieverd. Ik vind het belangrijk om alle aankomende ontwerpers te kennen. En Paardenmode Magazine was laaiend enthousiast over jou. Alle ponies. Als ik droom, maak me dan niet wakker. Waarmee kan ik u helpen, mevrouw Shores? Oh, toe. Noem me Sapphire. Waarmee kan ik je helpen, Sapphire? Zoals je vast wel weet, toer ik door heel Equestria met mijn nieuwste concert, Sapphire Shores Prachtige Pony Party. Dus zoek ik iets sensationeels. Wow! Ik heb de perfecte outfit, Sapphire Shores. Bereid je voor op de pièce de résistance de la haute couture. Ik heb alle diamanten gebruikt voor dit unieke kledingstuk. Oh, en het is spectaculair! Ik neem het! Echt waar? Oh ja, en nog 5 elk met een ander soort edelsteen. Wat zei je daar? Ik ben een dolle. Oh. Ja, dat effect heb ik op ponies. My little pony, my little pony. My little pony. Ik vroeg me af wat vriendschap is voor mij. My little pony. Maar jullie magie bracht mij dichterbij. Avonturen. Vol plezier. Een wonderschoon hart. Hoopvol en fier. Deel je liefde met iedereen. Magie sleept je er wel doorheen. Je bent my little pony. Want jij bent echt mijn allerbeste vriend. My little pony. Een honden- en ponyshow. Oh, wat een eer. Sapphire Shores, de Pony of Pop. Ze is geweldig. Ze is prachtig en getalenteerd en... maar niet half zo goed als jij bent. Ik bedoel, jij bent 10 keer mooier en getalenteerder. Spike, een dame is nooit jaloers. Natuurlijk niet. Maar flipte je niet totaal toen ze binnenkwam? Dames flippen niet, Spike. Niettemin was ik best onder de indruk. Ik moet meer edelstenen dan ooit vinden om haar kostuums te decoreren. Heb je iets gevonden? Ja, Spike. Hieronder. Oh, wat zien die er overheerlijk uit, zeg. Spike, ik heb je een paar stenen als snack beloofd, maar we moeten eerst meer verzamelen. Anders kan ik die outfits voor Sapphire niet maken. Oh... Ik zal jullie missen, snoepjes. Kom mee, Spike. We moeten nog veel stenen vinden. Tot uw dienst, dame. Spike? Je bent vandaag erg geduldig geweest, Spike. En als beloning krijg je iets lekkers. Ik geef dit aan jou. Is er soms iets, Spike? Nee. Alles is perfect. Oeh, neem de kar mee, Spike. Er ligt daar nog meer. Voor mij van Rarity. Ja. Stenen, stenen, mooie edelstenen. Hij is de edelsteenjager. Met hem krijgen we al die edelstenen en meer. Laten we die draak gaan vangen. Spike, waar ben je? Wacht, wie is dat? Je weet dat het niet netjes is om een dame te laten wachten. Ik kom eraan.
denk dat we deze keer een goudmijn hebben gevonden, bij wijze van spreken. Jackpot! We moeten die draak niet vangen, maar die pony. Die pony! Zo, Spike. Ik denk dat het zo genoeg is voor vandaag. Ik heb voorlopig genoeg om Sapphire's outfits te maken. Waarom gaan we niet... Oh, wat is dit? Nog een steen? Oh, wat vreemd. Het zit in de bomen. Hallo, meneer, vriend. Ik ben Rarity en dit is mijn vriend Spike. En u bent... Een diamanthond. Oh, werkelijk. Dat verklaart uw goede smaak qua edelstenen. Ik weet dat diamanten de beste vrienden van meisjes zijn. En ik weet dat ze ook de beste vrienden van honden zijn. Dus, u bent ook op jacht naar edelstenen. Ja, wij jagen. Wij? Ja, wij jagen op edelstenen. Maar jij bent een betere jager. Dus nu jagen wij op jou. Oh. Ah. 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 Rennen, Rarity, vlug! Spike, kom mee! Schiet op! Heb het! Ik heb hem, Rarity! Ik heb hem! Nee! Sorry, dunnertje! Wacht, Rarity! Laat me onmiddellijk los, schurken! Stop! Zet me neer, hamsters! Vlooie ballen! Rarity! Spike! Zand! Spike! Oh, nee! Red me! Nee! Spike, kun je weer ademen? Ja, ik denk het. Mooi, vertel me wat je weet. Ja, want wat je eerder zei was... Oh, Rarity, bos, stenen, honden, holen, gepakt, red haar! We konden er niet wijs uit raken, knul. Sorry, Rarity en ik waren in het bos op zoek naar edelstenen toen die gasten opdoken. Die gasten? Ze noemen zichzelf de diamanthonden. Ze hebben Rarity gevangen en verdwenen in een hol. Dit wordt een fluitje van een cent. Breng ons naar dat hol en dan redden wij Rarity. Jonge, jonge, dat zijn een hoop holen. Kom meiden, werk aan de winkel. Hallo? Snel, we moeten naar beneden voordat ze allemaal vol zitten. Oh, oh nee. Ik ben gewend om vies en stoffig te worden. Maar Rarity schrikt al als ze een zandkorrel ziet. Oh, Rarity. Oh, kijk mij nu. Wat moet ik nu doen? Ah, zand, zand. Van me af, zand. Ah. Oh, laat het stoppen. Laat het stoppen. Ah, smerig vies zand. Het jeukt, het kriebelt. Help. Oh, red mij alsjeblieft. Red mij. We moeten haar redden. Maar ze hebben alle holen afgesloten. Dan moeten we ze uitgraven. Kom op. Auw! Oh!
Die griezelige monsters duiken overal op. Arme Rarity moet doodsbang zijn. Oh. Geef me de briljanten! Geef me de stenen! Geef me de juwelen! Waar zijn de schatten? Arme Rarity, wat moeten we doen? Ik weet het! Ik red je, mijn lief! Huh? Spike, het is erg lief van jou. Shh. Om je steen op te offeren die je van Rarity kreeg. Oh, vrouwe Rarity, mijn jonkvrouw in nood. Ik zal u redden. Kom tevoorschijn, honden. Gedrochten. Ah, daar zijn jullie schurftige mormels. Wie is het hier een mormel? Laat de blaffers los! Rarity. Oh, Spike, ik wist dat je me zou redden. Niets hield me tegen, mijn dame. Oh, Spike, jij bent mijn held. Oh, even een mooie bink. Oh, oh, wow, wow, wow. Ik heb bleed! Oh, hou goed vast! Help, Jack! Twilight! Oh nee toch! Wacht op mij! Welke kant moeten we op? Nee! Zoveel tunnels. Hoe moeten we ooit Rarity vinden? Ik denk dat we ze gewoon één voor één moeten proberen. Dat duurt eeuwen. Er moet een andere manier zijn. Ik weet iets. Ze zijn met Rarity in de tunnel met de meeste stenen. Maar Spike, Rarity is de enige die edelstenen kan vinden. Nee, Twilight. Jij ook. Je kunt Rarity's juwelenvindspreuk gebruiken. Inderdaad. Je hebt gelijk. Rarity heeft het me een keer laten zien. Als ik het goed onthouden heb... Goed zo. Het is gelukt, Twilight. Kom mee. We komen eraan, Rarity. We gaan je redden. Hou vol. Oh, toe, diamanthonden. Laat me alsjeblieft gaan. Nee! Jij bent ons kostbare ponietje. Voor eeuwig. Maar wat willen jullie van mij? Stenen. Ja, de stenen. De juwelen. Zoek ze. Zoek ze allemaal. Oh, is dat alles? Daar ligt een prachtige partij edelstenen. Wees nu zo vriendelijk mij de uitgang te wijzen. Mooi. Graaf ze nu op, pony. Wat? Maar jullie wilden toch dat ik de stenen zou zoeken? Ja, zoeken en dan graven. Graven? Ja, graven. Wat ben je aan het doen? Ik zei graven! Sorry hoor, maar voordat jullie me zo ruw in jullie kuil sleepten, heb ik een ponypedicure gehad en ik ben niet van plan een hoef te breken omdat mijn graafstijl jullie niet zint. Oh, alle chihuahuas! Goed! Stop maar! Stop! Graaf, blaffers, graaf! En snel! Ze wil niet graven!
dan maar trekken. Neem me niet kwalijk, maar wat zijn jullie in ponysnaam van plan? Andere graven en jij trekt de wagen. De kostbare ponyhoefjes worden bespaard. Jullie mogen ook wel eens je nagels laten doen. Wanneer hadden jullie voor het laatste manicure? Jullie scheuren mijn jas met die klauwen. Wees alsjeblieft nou stil! Alle ponies, wat is die stank? Stank! Ah, mysterie opgelost. Het is je adem. Genoeg! Zoek, pony! Goed, omdat u erop staat. Eerlijk gezegd vind ik de werkomstandigheden hier verschrikkelijk. Muf en vochtig, het tast mijn manen aan. En die lucht, het is verstikkend, benauwd. En als ik diep inadem, word ik misselijk van de stank van jullie honden. Jullie ruiken alsof jullie nooit in bad zijn geweest. Hebben jullie nooit van zeep gehoord? Jullie moeten je wassen met zeep en water. Oh water, oh water. Ik heb enorme dorst. Kan ik wat water krijgen? Alle poedels, ik kan er niet meer tegen. Wees stil, pony. En dan is er nog iets. Ik zou het waarderen als je me niet steeds pony noemt. Ik ben een dame. En zo wil ik ook behandeld worden. Noem mij dus maar mevrouw of Rarity. Of mevrouw Rarity. Genoeg! Je gezeur! Het doet pijn! Zeur ik? Ik ben niet aan het zeuren. Ik ben aan het klagen. Wil je weten wat zeuren is? Dit is zeuren. Oh, dit taak zit te strak. Ik krijg schaafwondjes. Kun je het losser maken? Ah, het doet pijn. En het is zo roestig. Waarom heb je het niet eerst schoongemaakt? Nu krijg ik vlekken. En de wagen is veel te zwaar. Waarom moet ik die trekken? Ah, doe je iets aan? Stop met zeuren! Maar ik dacht dat ik juist moest zeuren. We doen alles voor je, pony. We doen alles, mevrouw Rarity. Alles? In dit water zitten nauwelijks bubbels. Maar vooruit en maar weer, het gaat wel. Wacht, waarom doen we dit? Zodat het vreselijke geluid van die pony ophoudt. Weet je nog? Ja, ik weet het. Dit is belachelijk. Dat we ons laten commanderen door een pony. Wat zijn we, muizen of honden? Een muis? Honden? Honden. En niet honden, maar ponies trekken. Laat haar maar lekker krijsen. Huh? Wat doe je? Hey, je laat mijn drankje vallen. Oh, niet zo strak. Ha! Maak maar zoveel lawaai als je wilt, maar wel terwijl je loopt. Ja, ezel. Noemde jij mij een ezel? Ezels zijn lelijk. Wil je soms zeggen dat ik ook lelijk ben? Wat is er nu weer aan de hand? Hij zei dat ik lelijk ben. Nee, ezel. Ik zei ezel. Een oude, lelijke ezel. En het is waar. Kijk eens naar me. Ik was vroeger mooi. Maar nu... Nee, je bent nog steeds mooi, mevrouw Rarity. Ja, dat zeg je maar. Nee, je bent nog steeds erg knap en... Oh, en lief. Ja. Ik geloof je niet. Jij hebt me nooit gemogen. Jongens, ik heb hier helemaal genoeg van. We komen dichtbij. Ik voel het. Het komt daar vandaan. Schiet op. Ze is daar binnen. Kom mee. Weer weg, paarden. Ho, hondje. Als je deze stier bij de horens pakt, bereid je dan maar voor op een wilde rit. Kom op, ponies. Schop ze omhoog. Schop ze eraf. Bok ze opwaarts. Bok ze neer. Woehoe! Tot ziens, kleine keppertjes! Ik kom eraan, mijn vrouwen. Ja, Twilight. En voort! En waar denk jij mee bezig te zijn? Toe, Twilight.
gun me dit. Vooruit. Vrouwe Rarity, ik ben gekomen om u te redden. Ik kan er niet meer tegen. Wat is er? Zo lastig. Een kritisch. Zou niet op mij praten. En huilen. Dus, we geven haar terug, ja. Rarity, je bent ongedeerd. Natuurlijk. Hallo meiden, jullie zijn hier net op tijd om me te helpen. Met wat dan? Met dat. Laten jullie haar gaan? Met al die juwelen? Ja, neem ze maar mee. Samen met haar, alsjeblieft. Alsjeblieft. Ik kan niet geloven dat je al die edelstenen hebt gevonden. Ha, en dat je die honden voor de gek hebt gehouden. Omdat ik een dame ben, wil dat nog niet zeggen dat ik niet voor mezelf kan opkomen. Ik had ze de hele tijd om mijn hoef gewonden. Ik kan niet wachten prinses Celestia te schrijven wat jij mij vandaag geleerd hebt. Ik? Wat heb ik jou geleerd? Als een pony damesachtig is, wil dat niet zeggen dat ze zwak is. Door haar verstand te gebruiken, kan een schijnbaar weerloze pony juist degene zijn die iedereen te slim af is. Je hebt helemaal gelijk. Genoeg stenen om de kostuums van Severus Shores te decoreren. Niet als jij ze allemaal opeet, Spike.